In jaren niet meer gezien. Grote hoeveelheden sneeuw zorgen in Zeeland voor ongemak en plezier. Ja, echt geweldig, want dit hebben wij dus niet zo vaak. Het was een best grote bal en nu krijg jij hem terug. Maar voor hoe lang kunnen we er nog van genieten? Je hoort het zo van onze weerman Jules Gernaert. En verder in deze Zeeland nu. Van Merrienboer emotioneel maar vastbesloten. En de tolvrije tunnel levert een record op. Goedenavond. Menig Zeeuws sneeuwliefhebber keek afgelopen weekend ongetwijfeld met enige jaloezie naar de sneeuwpret in de rest van het land. Sneeuwjaloezie leek daarom bijna een nieuwe term te gaan worden. Bijna, want vanmorgen begon het ook bij ons te sneeuwen. En dat leverde mooie plaatjes op, maar ook vooral overlast. Vooral op de weg was het oppassen geblazen door glijpartijen. En bij Drijschor kwam een trekker in botsing met een auto. En de bestuurder van de auto raakte daarbij gewond. Achter de trekker hing tijdens het ongeluk een jongen op een slee. En die kwam daarmee met de schrik vrij. En in Middelburg ging de Schroebrug niet meer dicht. Onduidelijk of de kouwierook de oorzaak van was. En het verkeer werd daar omgeleid. We gaan naar de situatie nu. We gaan naar verslaggever Mark van Dam bij Capelle, waar de strooi- en veegwagens aan- en afreden vandaag. Mark, hoe kan deze dag tot nu toe worden samengevat? Nou ja, in ieder geval als een dag waarbij de strooiploegen het heel druk hebben gehad. Ze komen hier hun zout halen in het depot. En met succes hoor, dat werk wat ze gedaan hebben. Want we rijden net van Vlissingen naar Capelle, waar we nu zijn. De weg is schoon en daar wordt redelijk normaal gereden, zo tegen de 100 km per uur. De ANWB, die zit hier precies naast. Die hebben het ook heel druk gehad vandaag. Afgelopen 2 weken was het kerstvakantie. Mensen hebben de auto stil laten staan vaak en dan is de accu met dit koude weer vaak een probleem. Verschillende buslijnen zijn er uitgevallen. Die rijden allemaal weer voor zover wij weten. En ook de Zeelandbrug moest even worden afgesloten omdat er sneeuw moest worden geruimd. Maar al met al viel het reuze mee in onze provincie. Bij de ziekenhuizen waren er niet veel meer mensen dan normaal op een maandag. Dus ja, we kunnen zeggen van een redelijk normale dag. Veel leerlingen van middelbare scholen vonden het trouwens een geweldige dag. Want er zijn verschillende scholen geweest die ijsvrij hebben gegeven. Hadden ze nog een dagje langer kerstvakantie. Kijk, dat is natuurlijk fijn nieuws. Nu is het eventjes rustig daar bij jou achter. Maar ik denk dat eerder vandaag daar heel erg druk was om die Zeeuwse wegen begaanbaar te houden. Ja, natuurlijk. Het is nogal een oppervlakte, hè, die Zeeuwse wegen. Het wordt allemaal in de gaten gehouden met sensoren. Die meten de toestand van het wegdek, die meten de temperatuur. Die weten of er gladheid is of niet. En ja, dan moet er gestrooid worden. Wat ik al zeg, met succes. De wegen zijn nu schoon. Maar gezien het weer is het natuurlijk wel zo dat dat strooien nog even door zal gaan. Dus ze zijn hier voorlopig nog niet klaar. Mark van Dam, dank je wel. En over hoe lang dat gaat duren, dat vraag ik straks aan onze weerman Jules Gernaert. Maar eerst, Jules, hoe uniek is eigenlijk deze hoeveelheid sneeuw in Zeeland? Nou, uniek is het niet. Dit komt ongeveer eens in de paar jaar voor. Ja, 5 tot 10 centimeter sneeuw lokaal. Dat gebeurt wel iets vaker, maar op dergelijke uitgebreide schaal nou net niet. Het is niet uniek natuurlijk. Er komt wel eens een groot sneeuwfront met 20 centimeter langs. Maar laten we zeggen, eens in de paar jaar hebben we dit soort sneeuwval. Ja, en wat is de verwachting voor de komende dagen? Houden we dit witte landschap vast? Ja, voor het meeste wel. Tot donderdagmiddag. Morgen heb je wel 2 tot 4 graden dooi, overdag dus. Met nog een enkele sneeuwbui in de ochtend. Maar misschien meer belangrijk is dat er vanavond en vannacht, en nu eigenlijk ook al, een paar sneeuwbuien van zee komen. Ook een paar hagelbuien. En het kan daardoor opnieuw verraderlijk glad worden op veel plaatsen. En ook kunnen smeltwaterplekken ook gaan bevriezen. Dus van die gladheid zijn we voorlopig zeker niet af. Vanavond, vannacht en morgenochtend. En ook niet woensdagochtend. Gilles, voor nu dank je wel. En behalve ongemak en overlast levert de sneeuw natuurlijk ook vooral mooie plaatjes en plezier op. Want wanneer kan je nou je klasgenoten eens goed met sneeuw inpeperen? We zijn sneeuwballen aan het maken. We hebben hier een grote en die heet Bob. Bob de sneeuwpop. Hoe lang denk je dat Bob blijft staan? Want ja, dat weer... Ja, niet zo lang denk ik. Nee, niet zo lang. Ja, echt geweldig, want dit hebben wij dus niet zo vaak. Ga je die bal op iemand gooien? Nou, niet per se heel groot op iemand gooien, maar kleine stukjes eraf. Zodat je extra veel hebt, zodat je niet op de grond hoeft te bukken. Heb je al flink raak gegooid? Een beetje. Op jou? Ja. Oh jee, deed zeer. Oh, ja, weet je. Het was een best grote bal. En nu krijg jij hem terug.
Morgen, dan is zijn laatste werkdag. Dan stopt Erik van Merriënboer als burgemeester van Terneuzen. De niet verleende vergunning aan een nieuw AZC in Terneuzen was de aanleiding. Raadsleden zouden bij een besluit volgens Van Merriënboer onder druk zijn gezet. Nog 1 dag en dan is Erik van Merriënboer geen burgemeester meer van Terneuzen. Best een emotioneel moment. Vandaag nog een mooie nieuwjaarsbijeenkomst, waarbij ik veel Terneuzenaren ook de hand hoop te schudden. En dat zal ook wel een beetje emotie geven, want dat betekent inderdaad een van de laatste dingen die ik doe. Van Merriënboer stapt op omdat zowel de gemeenteraad als het college in november besloten geen vergunning te verlenen voor een asielzoekerscentrum aan de Handelspoort. Dat was een ingewikkelde afweging en tegelijkertijd, ja, je bent bestuurder, dus je moet ook keuzes maken en dat hebben we gedaan. De burgemeester liet het vorig jaar bij een schriftelijke verklaring om zijn vertrek uit te leggen. Nu reageert hij voor het eerst ook op tv. Er was toen sprake dat mensen onder druk zouden zijn gezet. U heeft dat ook gezegd in uw verklaring toen. Anderzijds uit dat onderzoek van de commissaris van de Koning, Hugo de Jonge, bleek dat die druk er eigenlijk niet was. Nou, dat vind ik een beetje een vreemde vraag die je nu stelt. Dus ik weet niet of ik hier ook verder op wil ingaan. Maar dat zijn toch gewoon de feiten? Want u Ja. heeft gezegd toen van ja, die druk is er geweest. Uit dat onderzoek blijkt dan dat die druk er niet is. Dan kun je je toch afvragen, stapt meneer Van Merriënboer eigenlijk wel terecht op? Ik heb een verklaring afgegeven met een aantal redenen waarom ik stop. Daar een van de elementen die daar is de vraag inderdaad of de besluitvorming in Terneuzen op de goede manier heeft plaatsgevonden. En ja, u heeft het nu over een onderzoek van de commissaris. Volgens mij heeft de commissaris een gesprek gevoerd naar aanleiding van die signalen. Maar de conclusie was wel van, het valt wel mee met die druk. Nee, dat zijn uw woorden. Dat deel ik niet. Er komt ook nog een evaluatie van het proces. Dus u vindt nog steeds dat u terecht toen de stekker eruit heeft getrokken? Ik heb een afweging gemaakt, dat is mijn persoonlijke afweging. Daar is dit één van de onderdelen van die afweging. Die andere die staan keurig verwoord in de verklaring die ik heb gegeven, waar ik ook altijd naar verwezen heb. En dat is de optelsom. Van Merriënboer staat nog steeds achter zijn besluit. Wat de burgemeester na dinsdag gaat doen, weet hij nog niet. Het begon afgelopen weekend met een onschuldige vondst op het strand van Nieuwvliet. Een kind vond een steen en nam hem mee naar een strandpaviljoen. Niet wetende dat het geen steen, maar zeer brandbaar fosfor was. Een roker zag de vreemde steen voor het strandpaviljoen liggen, tikte er zachtjes met zijn schoen tegen en plots vloog het in brand. Het bleek een fosforsteen te zijn, maar wat is dat eigenlijk? Het is een mooi wit of eventueel rood of geel steentje. Dat is mooi, die neem ik mee. Ja, je pakt hem op. Ook nog niks aan de hand totdat hij droog is en dan gaat hij uit zichzelf branden. En dat gebeurde er dus afgelopen weekend in Nieuwvliet. Het is trouwens niet de eerste keer dat er fosforsteen in Zeeland vlam vatte. Zo'n 7 jaar geleden gebeurde dat ook al in een lege kinderwagen. Maar hoe ontstaat zo'n brand? Ja, normaal gesproken ligt het onder water of onder het zand. En op het moment dat het vrijkomt en het water verdampt, wat ook nu gebeurd is, dan gaat het uit zichzelf branden met behulp van de zuurstof die al in de lucht zit. Wat moet je doen eigenlijk als je zo'n steen ziet? Laat hem vooral met rust, mankeer hem, zet er een paaltje bij, leg daar zand overheen. En het allerbelangrijkste is, laat iemand de politie even waarschuwen. In Nieuwvliet liep het gelukkig met een sisser af. Daar wisten omstanders de brand snel te doven. Voor het eerst in de geschiedenis van de Westerschelde-tunnel telden ze 10 miljoen passages. Hoogstwaarschijnlijk te danken aan de tolvrije tunnel. Opvallend is dat het vrachtverkeer, dat nog wel moet betalen, ook toenam. Met 10%. Wij hebben nu een totale stijging van 16%. Dus dat is best fors. Maar of het helemaal van tolvrij vandaan komt, dat weten we niet helemaal zeker. Want we hebben ook echt 10% stijging van vrachtverkeer. Dat is wel opvallend. Dat is inderdaad vrij veel. Is dat ook te verklaren? Het is lastig of dat echt wel of niet te verklaren is. We weten wel dat er veel werkzaamheden in België zijn. Dus dat zou wel de toename kunnen verklaren. Maar dat weten we nog niet zeker. De grootste toename van verkeer is te zien in het weekend. De weekenden zijn fors gestegen. Die zijn met ruim 20% gestegen. Dus die zien wij inderdaad ook. Ja. Iemand die bijna dagelijks door de tunnel rijdt is Marjan Christiaans uit Terneuzen. Ze werkt in Goes en heeft daar ook nog familie wonen. Tolvrij rijden door de tunnel betekent veel voor haar. Ik moet nog eens door de tunnel heen om ergens te komen. En dat voelt toch wel heel veel fijner dan dat je steeds moet betalen. Dus ja, veel vrijheid eigenlijk. Is dat ook speciaal omdat je in Zuid-Vlaanderen woont? Ja.
Je moet je eens voorstellen dat overal waar je heen wilt gaan, je zou moeten betalen. Dus als jij Middelburg uitrijdt, je woont daar en je moet betalen om Middelburg uit te gaan, zo voelde het voor ons. Je rijdt je woonplaats uit of je gebied waar je woont en je moet betalen. Het scheelt Marjan ook behoorlijk wat geld. Nou, ik denk dat wij wel voorheen €60 ongeveer kwijt waren per maand om door de tunnel te gaan. En het tolvrij heeft ook wel gemaakt dat we makkelijker nu naar de overkant gaan. Ik ben er heel erg blij mee. Op het Tolplein zijn de rijbanen 1 tot en met 3 tolvrij en bedoeld voor automobilisten en verkeer lager dan 3 meter. De banen 4, 6 en 7 zijn bestemd voor vrachtwagens en verkeer hoger dan 3 meter. Rijbaan 5 is voor de motoren. Wij gaan 2 tolhuisjes verwijderen. Deze staan in de lanen 5, die op dit moment voor motorrijlanen bedoeld zijn. En die hebben geen huisje meer nodig. En dit geven de vrachtwagens die door de lanen 4 rijden wat meer ruimte. Want zoals je ook kan zien bij de huisjes is er best wel veel schade gereden door vrachtwagens aan de achterkant van deze huisjes. En Marjan, die rijdt elke keer weer met plezier gratis door de tunnel. Ik vind het heerlijk dat dat piepje niet meer gaat van die T-Tech en dat die gewoon open gaat. Super. De hele week reikt het provinciebestuur de Zeeuwse complimenten uit. Een erkenning voor organisaties die zich belangeloos inzetten. Het eerste compliment is voor het Aziatische Hoornaar-actieteam Zeeuws-Vlaanderen voor hun inspanningen om deze exoot te bestrijden. Dat compliment is niet iets wat iedere dag uitgereikt wordt. En wij hebben hem nou toch gekregen. Dus ik vind het fantastisch. Ja, dankjewel. De vrijwilligers moesten het doen met een handdruk van gedeputeerde Wilfried Nielen, omdat het bijbehorende bord door de sneeuw was vertraagd. Goedemorgen. Eenzaamheid bestrijden met huisdieren, dat is de missie van Stichting Jojo. Vrijwilligers gaan met hun hond op bezoek bij iedereen die dat nodig heeft. Zo gaat Diana met Noekie op bezoek bij mevrouw Remijnse in Capelle. Hallo. Wat een leuk hondje. Een leuk hondje, hè? Ja. In principe komt iedereen in aanmerking voor een bezoek. En wij kijken altijd heel erg of de honden die voor ons ingezet worden, of die geschikt zijn. Of er een goede match is met degene die een bezoekje wil ontvangen. Kom maar, ga maar eens kijken. Ja, goed zo hoor. Hier zo, en zachtjes hè. Goed zo. Het is heel erg waardevol voor onze bewoners. Er zijn mensen die hebben jarenlang huisdieren gehad, heel hun leven. En ja, als er dan een hond op bezoek komt, ja, dan leven ze helemaal op. Ja, dat is echt mooi om te zien. En we eindigen de uitzending waar we mee zijn begonnen. Dat is de sneeuw en dat leverde, zoals je hier ziet, vooral heel veel mooie en toch ook wel unieke plaatjes op. Vanaf morgen meer zon en temperaturen net boven het vriespunt. Woensdag lijkt dan toch echt de laatste sneeuwdag te gaan worden. En straks praat Jules Gernertje uiteraard nog bij met het uitgebreide weerbericht. Voor nu, glij voorzichtig en nog een hele fijne avond.